Woensdagavond zijn de jaarlijkse sportpenningen uitgereikt aan de beste sporters van Apeldoorn. Onder de gelukkigen zijn ook Jeremy en Mike Bouwman. De twee broertjes rijden de minibike en werden dit jaar Nederlands kampioen. Ik zag het een keer op televisie en ik zei van papa, ik wil dat graag doen. En dus kocht papa twee minibikes, één voor Jeremy van 14 en één voor Mike van 12. Beide broers begonnen direct fanatiek te oefenen op een parkeerterrein. Als je goed traint en veel je best doet, dan is het niet zo moeilijk. Jeremy en Mike deden zeker hun best, want afgelopen jaar werden ze beide kampioen in hun eigen klas. En nou heb je ook nog de sportpenning gekregen van Apeldoorn. Ben je trots? Ja, ik ben zeker trots. Heel trots op. Nou, je moet je bocht heel goed trainen en hoe je moet zitten op de motor. Hoe moet je zitten dan? Zo, met twee voeten hier op de voetsteuntjes. Ja. En dan zo naar voren op het rechte stuk. En als je door een bocht gaat, moet je je knie uitsteken. Vind je het niet eng? In het begin wel, maar nu niet meer. Nou, kijk, ik wil graag gewoon verder gaan. En dan proberen volgend jaar om nog een keer kampioen te worden. Jouw broer die wil ook verder gaan, hè, in deze sport. En jij? Ja, ik ook wel. Hoe ver kun je eigenlijk gaan in deze sport? Gewoon totdat je niet meer kan of totdat je niet meer wil.